komt elke keer wel een keer voorbij op een dag. En zeker als je thuis bent, ja, dan moet je wel meer in die zin even maar confronteren. Ja, die muziek die maakt het wel blij. Ja. De rustige nummers die ben voor de wat rustige momenten en af en toe rest is toch pure rock and roll. Ja, en dat is nou mijn favoriete muzieksoort. Ik denk toen ik een hier of, nou, 14, 15 weer denk ik. Toen had ik een keer wat op de radio gehad. En daar heb ik toen weer opgenomen. Een live concert, dat toen wie die nog net eerst in de Wild Romance, dat was eigenlijk nog een andere samenwerking. En ja, toen is het begonnen eigenlijk. Ja, dat helemaal muziek, je vindt het mooi, je vindt het net mooi, maar brood, ja, dat direct mijn aandacht wel. Ja. Ja, zijn zangkunsten, dat is nog net, werd nog heel beroemd om is ik maar zeggen. Maar ja, de hele muziek eromheen, de attitude, de band. Ja, dit was het eerste concert van Herman Brood waar ik geweest ben. Nou, ik leuk het eerst er net bij, maar het zal ongetwijfeld begin jaren 80 geweest, hè. En een feesttent inderdaad. Nou, dit is op zich ook wel een leuke poster. Dit is in het Halt in Duinem. Daar heb ik hem heel vaak zien, Herman Brood. En de kist aan de datum was 4 november. Dat was in Jiddy. Ja, en toen leek het mij wel leuk om wat mooi te nemen voor de jarigen. Dus dan heb ik een flesje crème de mens. Dan doen ze dat zelf altijd. Dat is een zwiert liqueur. Nou ja, ik heb hem gefeliciteerd. En hij, ja, wie wat schuchter. En ik heb hem de fles doen en meteen weer achter de manager en zo ben ik er weer uit te rekken. Dus je een mooie foto maken? Nee. Nou ja, toen is het nog net zoals die mobieltje boel. Hè. Dus dat, het werd met al selfies, maar dat zien we toen nog net. Even zien, dit is de bovenkant denk ik. Ja. Zo slierpack met Herman Brood? Ja, zeker. Zo nou en dan, hè. Dan moet ik er even wisselen, maar... And now, the end is near. So I face the final curtain. De laatste cd, dat is die, Chow Monkey. Nou, die teksten die gaan al over het feit dat hij zijn eigen dingen min of meer ongekondigd. Het kwam net als een verrassing, nee. Alleen dat, ja, ja, het is natuurlijk wel wat een vreemde manier om van zo'n dak af te springen. Had je er verdriet van hoor? Nee, dat net, nee. Dan krijg ik wel wat te nuchter voor, denk ik. Een nuchtere broodfan. Ja. Broodnuchter. Ben je zelf een oude rocker? Ja, nou ja, ik heb een paar bandjes zitten en ja, dat wie ik een leuke tijd uiteraard, ja. Maar als je aan het spelen binnen, viel je dan wel eens de jongen van 15? Nou, dat viel ik eigenlijk nog steeds. Dus, ik kan net niet denken dat ik bijna alles veel dan 30 in de bek, nee. Heb je altijd nog wel een beetje die jonge jongen? Ja, de muziek is eigenlijk hetzelfde blijven, de concerten. Dus nee, wat dat betreft viel ik net dat ik denk, nou, dan doe ik echt hard. Nee. Dus, maar echt het leven van een rockster, nee, dat heb ik dan krijg ik net. Net zo mal als Herman Brood nee, zelfs? Nee, zeker niet, nee. Ik heb nou meer dan 24 hier een eigen zaak gehad, antiekzaak, hier in Sint-Anne. Ja, dat wordt al wat minder uit antiek, dus daar ben ik mee opgehouden. Nou, en dan zie ik hier nog wat veel leuk. Nou, autorijden vond ik leuk. Dus nu zit ik al hier op senior op de taxi. En is Herman Brood dan echt mooi? Ja, zeker. Net Liddelbrood, maar wel vaak. En heb ik een USB-stickje mooi met muziek erop. Nou, als ik dan leeg voor rondrijden is wel, dan wordt de muziek ervoor. Mooi jongen? Ja, zo noemen we dan wel, ja. Never be